Maandag 30 mei was er een ouderendiner in Enter. 300 ouderen deden mee aan dit evenement en aten in 13 verschillende horecalocaties. Waar staan we vandaag? U staat vandaag in Bistro T-Bone in Enter. Een bedrijf wat al 48 jaar bestaat. Oké, en wat staat er vandaag op het menu voor de ouderen? Ja, nou wat staat er menu? We hebben dus ook een beetje gekozen voor de tijd van het jaar. We gaan beginnen met een lekkere verse aspergesoep. Daarna een arcans entrecote met daarbij wat roerbakgroenten en wat aardappels en wat verse rabarber. Wat denk ik voor de oudjes wel lekker is. En daarnaast een gemarineerde rood fruit met roomijs en slagroom. Wat vindt u van dit ouderendiner? Erg leuk. Een heel mooi initiatief. Ja. En eigenlijk heb je twee vliegen in één klap. Want het is leuk voor de senioren en ook heel mooi om wat reclame te maken voor de horeca. En wij stellen het heel erg op prijs dat de horeca hun deuren voor de ouderen opent. En wat is de reden waarom u zich heeft aangemeld voor het diner? De reden is dat wij daarvan hoorden en dat ik ook met andere bekenden het erover had. En dat ze zeiden, hé, dat is wel leuk. Ook als ontmoeting. Ook voor de verbinding als Entenaren onder elkaar. Kent u mensen die hier zijn? Ja, ik ken een aantal mensen. Ik was toevallig vanmorgen bij mensen op bezoek via de kerk. Moest ik een bloemetje brengen. En toen zei ik ga naar de T-Bone. Hé, zeiden ze, wij ook. Dus dat is leuk. En ik ben hier met een vriendin. Waar zijn we vandaag? Wij zijn vandaag in Enten. Wij gaan de horeca langs. En we zijn op dit moment bij Salencentrum De Krul. Waar een ouderendiner plaatsvindt. Een van de gelegenheden ter gelegenheid van iets wat we 2 jaar geleden hebben georganiseerd voor de ouderen en de horeca. Ja, en hoe is deze dag tot stand gekomen? Nou, we hebben 2 jaar geleden, vandaag exact 2 jaar geleden, hebben we ruim 20.000 euro opgehaald door radio en televisie te maken waar Ilenter naar gekeken heeft. En dat hebben we eigenlijk gedaan omdat we de ouderen van Enter een avond uit wilden bezorgen. Want ja, 2 jaar geleden zat alles nog dicht. Konden ze eigenlijk nergens naartoe en ging het natuurlijk met de horeca heel erg slecht. Dus we hebben toen geld ingezameld om uiteindelijk 2 jaar later pas alle 70-plussers van Enter op onze kosten, de kosten van de Entenaar, uit eten te kunnen laten gaan. Ja, en waarom kon dat pas 2 jaar later? Ja, we hadden het al veel eerder gepland natuurlijk, maar door de coronaregelgeving kon het elke keer weer wel en dan weer niet. En we hebben eigenlijk van tevoren gezegd, joh, we doen het pas als alle ouderen ook echt onbezorgd uit eten kunnen. Dus geen gedoe met QR-codes, met mondkapjes. We hebben gezegd, als we het doen, dan doen we het goed. Ja, en dat kan vanavond. We kunnen weer bij elkaar zitten, we kunnen weer gezellig met elkaar praten, we hoeven geen mondkapjes op. En er kan zelfs weer een biertje gedronken worden. En hoe zijn de restaurants betrokken geraakt hierbij? Wij hebben eigenlijk alle restaurants hiervoor benaderd. Al heel lang geleden. Die gingen daar heel enthousiast in mee. En we hebben al 2 keer geprobeerd om deze avond uiteindelijk te laten lukken. Maar dat kon dus niet vanwege de genoemde oorzaak. Iedereen, heel de wereld weet het natuurlijk. En de horeca neemt hier aan deel. En elke horecagelegenheid vraagt hetzelfde geld. Of wij hebben gezegd, voor dit geld moet je het ongeveer doen. En zodoende kunnen alle mensen op hun eigen manier van een gerecht gebruik maken. Het ene restaurant doet dit, het andere doet dat. Er is niet gelijkheid van eten. Het is maar net wat ze ervan maken willen. En dat zal ongetwijfeld overal heel goed zijn. En wat is het doel van deze avond? Nou, het doel van deze avond is, was en blijft natuurlijk om die ouderen een fijne avond te bezorgen. En we zijn nu bij 2 restaurants geweest. Dan gaan ze alle 13 af. Er zijn meer dan 300 ouderen die op dit moment aan het eten zijn. En als we die kopjes zien op het moment dat we binnenkomen, dan denk ik dat dat doel wel gelukt is. Ja.